Is dat herstelaanzeilen die u nou doet of zijn het nieuwe zeilen? Dit is een nieuwe, dat is herstel. Dit is ook een nieuwe. Wij doen zeilen voor oude schepen, voor restauratieprojecten. Materialen en technieken waarvan bekend is dat ze dat 100 jaar geleden ook allemaal gebruikten. Dat zeil is van katoen. De meeste zeilen zijn van katoendoek, zoals u daar in de kast kunt zien hangen. En als de schepen nog ouder zijn, dan is het van vlas of van hennep, want dat werd hier in West-Europa heel veel gekweekt. En katoen, dat kwam deze kant op en dat werd steeds goedkoper, ook door de slavenarbeid in Amerika. En vlas en hennep, die vezels komen van de steel. Dus die stelen die zijn veel langer, dus die vezels die zijn ook veel langer. Dus eigenlijk krijg je een betere vezel en dus ook een betere kwaliteit doek. Ja, het was echt. Het was dus voor de vriesloper van deze handdoeken. Dus alleen daar is het waskatoen, dat is alleen voor de demonstratie. Maar dit was voor de koolwas, dat is voor de wondwas, en dat is voor de wolfijnwas. En het wordt aangedreven door die banden. Ja. Dan gaat dus een aandrijfstand, dan gaat naar het ketelhuis hiernaast. Ja. Het wordt dus echt aangedreven met een stoommachine. Deze wasserij stond in IJsselmuiden, bij Kampen, rond 1900. Dat was van de familie van de Kampen. Dus vader, moeder en 4 zonen. En dat waren de eigenaars en dan hadden ze verder nog 1 wasvrouw in dienst en een spoeler en een stoker. De stoker die dan daar in het vallen al tot 1934 heeft hij gedraaid. En toen was de laatste, de jongste zoon, die had de Durpsel gedaan. En niet meer naar hem gekeken. Ja, het was ook niet meer nodig, maar mensen hadden zelf wasmachines. Ja, ja, ja. En die werd dus echt gewassen, want die zijn wel veel lager en zo, maar het werd gewassen voor de rijke huishoudens. Dus was met 50% van de huishoudens waren rijk genoeg om een was de deur uit te doen. Zo. En het werd dan opgehaald in die grote manden. Ja. Zelfs uit Amsterdam en Den Haag kwam was hier zo. Dit heet een plattafel, dat is gewoon marmer. Nou, vouw het heel, klets dan heel netjes op en hou het dan door de vinger. Kijk er heel veel water uit. En boven is een droogzolder en er hangen latten en met zo'n latten hangen we te drogen. En het is morgen droog. Omdat het dus ook lekker warm is boven. Ja. Want dan gaat het stoot door buizen, dus eigenlijk een beetje centrale verwarming. Ja. En dan komt het dus ook van de lijn af, of van de plank af. Ja. En het is, kijk, het is net of het geplakt is. Afgeplakt. Ja. Dus daarom noemen ze dat plakken van de worst. Ja, ja. Dus alle kledingstukken van de familie Jansen werden dus gemerkt met EZ.
Ja. Leuk. Maar het was nou niet zo stormachtig op zee als gisteren hoor. Nee, gisteren was het harde wind. Ja. Zo, nou. Ik begrijp Nou, niet dat nou, die boten nog in de Een vaart uur geleden was het hier ook nog een harde wind, maar het is gedraaid en het is rustiger geworden. Ja, Nou, ja, gelukkig dat is wel. Zo, ja. We hoorden niet zo. Nee. Uiteindelijk ga je hem dus hier schuin zetten al. Hij staat er ook schuin in, het mes. Dan maak je hem hier dus iets smaller, breed hou je hem aan de buitenkant. Dan zie je het ook zo smal aan de onderkant, breed in het midden, smal aan de bovenkant. Dat doe je met al die duigen. Dan hol je ze uit. Dan vlak ik ze af met een vlakke schaaf. Een klein beetje afronden dus. En dan pak ik zo'n beslagring als dit. Met allemaal. De eerste zet ik vast. Dan ga ik de rest er allemaal tegenaan duwen. Nee, dan pak ik wat van dat houtkrul eruit. Die gooi ik in dat schoorsteenpijpje, steek ik aan. En dan gaat eigenlijk als dit een pijpje is zo, dan gaat het vat eroverheen. Vlammen komen er bovenuit, stralingswarmte zorgt ervoor dat je langzamerhand het hout opwarmt. Als het hout dan warm genoeg is, gaat er een knevel omheen, dus gewoon een stukje touw, stuk hout eraan. Knijp ik hem bij elkaar, gaat er een tweede ring omheen vanaf deze kant.
Knevel eraf, laatste ring eromheen en dan ziet hij eruit als die. 1, 2, 3, 4. Dan zie je dus dat uit het aangetaste hout gewoon weer mooi eiken tevoorschijn komt. Nou, dit is heel een gave rot. Ik heb bijna afbreken met je handen. Kijk. Dus dat haal ik eraf. Misschien dat ik hier nog een stuk afhaal. Dan hou ik zo'n stuk over. Misschien weer net genoeg voor die. En anders een emmertje of een kuipje. Waarom wil je geen knoest in je vat? Bang dat hij eruit kan vallen? Ook. Maar daarnaast is het zo dat het veel slechter vloeit. En het belangrijkste om een vat dicht te krijgen is dat hij goed vocht opneemt. En overal waar zeg maar een tak heeft gezeten, zal die in dit soort stukken zal die vloeiing een stuk minder zijn op dit stuk. En dan krijg je zwakke plekken in je vat. Oké. Klinkt heel simpel. Het is eigenlijk wel heel simpel. Alleen nou nog even maken, zeg maar, dat is de andere kant van het verhaal. Ja, maar dat kan wel. En de kick is dus ook dat ik hier alles nog steeds met de hand doe.